We hebben over een heel groot aantal onderwerpen, waaronder de Rijkswet, hebben we gesproken. We verwachten ook dat we daar goede stappen in gezet hebben en dat wij op termijn ook de parlementen en de stakeholders daar verder over kunnen informeren. Goed gesproken met de regering hier. We hebben hele constructieve stappen gezet en wij denken dat we over enige tijd ook gewoon naar buiten kunnen komen. Enige tijd betekent een maand, 2 maanden, 6 maanden? Nou, ik denk dat het wel redelijk snel kan zijn. Gesproken is het in een bestuurlijke setting zo dat een parlement een bestuur een opdracht geeft. En vervolgens gaan bestuurders met elkaar onderhandelen binnen die bandbreedte van de opdracht die ze gekregen hebben. Dat is hier ook gebeurd en dat gebeurt nog steeds. En dan ga je gewoon zoeken van waar je elkaar kunt vinden. En soms zit er aan de ene kant wat pijn, soms zit er aan de andere kant wat pijn. Maar daar komen we uit met elkaar. En ik denk dat dat ook de doelstelling moet zijn. Niet van, dit hebben we niet gekregen. Maar er zitten ook soms wel hele grote voordelen aan. En als het gemiddelde van dat onderhandelingsresultaat beide partners tevreden stemt, dan denk ik dat we het goed gedaan hebben. En ik denk dat we daar een heel eind mee op weg zijn. En zo denk ik dat we ook binnenkort gewoon naar buiten kunnen komen en daar de parlementen en de stakeholders over te informeren. Wij zijn nu bezig om in de afrondende gesprekken. Nou, daar is een bepaald ritueel voor van hoe we dat gaan brengen. En wij hebben daar een heel goed gevoel over. En ja, dat gaan we de komende tijd zien. Daar zijn we nu aan het kijken. Hè. Er zitten natuurlijk een aantal einddatums aan bepaalde projecten. En wij zijn aan het kijken van hoe kunnen we de projecten die lopen ook gewoon binnen die einddatum tot een goed einde brengen. En mocht het zijn dat daar hier of daar een hiccup is, dat we dat ook goed kunnen motiveren om te kijken van of we daar alsnog een oplossing voor kunnen vinden. Nou, niet concreet, want er zitten gewoon heel veel projecten die zijn nog lopend, maar we hebben wel gesproken van mocht het zich voordoen, van probeer zoveel mogelijk projecten af te krijgen. Want dan heb je ook een goed beeld van dat de gelden die ervoor beschikbaar waren ook goed besteed zijn, dat is 1. Maar mocht er op een of andere manier door omstandigheden projecten zijn die enige vertraging opgelopen hebben, dan moeten we toch zoeken naar oplossingen. Nou, en daar hebben we gewoon over gesproken met elkaar en gekeken van hoe we elkaar daarin kunnen helpen.